De beker gaat naar Tilburg. De 14e in de clubhistorie. De Flyers, die blijven maar de kater zitten. Veel closer als dit gaat het denk ik niet worden. Je battelt nog helemaal terug tot aan de laatste minuut en dan krijg je ook nog kansen en dan is het 2-1 heel zuur. De eerste kansen weer van de Veersters. Maar 3 meer situaties smieten geen goals op. En dat even later Tilburg een dubbele powerplay krijgt, straft ze dat genadeloos aan. Eerst is het Bob Teunissen die de 1-0 meidje kent. 5 van Tilburg in 3 van de Flyers. En even later, maar echt nog steeds een man meer, is het Diederik Hagemeijer die het tas slacht. 2-0 binnen een oorlogminuut. Ik denk dat het kantelpunt in de wedstrijd de 5-3 voor Tilburg is. Waarin zij in 1 powerplay 2 keer scoren. En daarna is het een gelijkopgaande strijd waarin wij niet de situatie hebben kunnen creëren. Waardoor we iets vroeger de aansluiting konden vinden. In de tweede periode krijgen de Flyers kans op de ontsluitingstreffer. Maar het liep het wel dat keeper Ian Meijerdres net te passeren is. Al had er soms zelf niet in de gaten hoe het docht. En uiteindelijk gewoon een goal tekort komen voor minimale verlenging of penalty shots. En dat is wel zuur. In de tweede periode maakt keeper Martijn Oosterwijk naar de kant. Omdat een van zijn redenen stikt record bij deze botsing. Ja, mijn ijzer die knapte in tweeën. Dus de ene helft zat er nog aan en de andere lag op het ijs. En dat heb ik zelf ook nog nooit meegemaakt. En het is heel zuur. Dan moet je met zo'n wedstrijd eraf. Het is niet dat je dat 1, 2, 3 kan vervangen. Dus dat duurde even. En whilst Oosterwijk aan het sleutelen is, komen de Flyers waarom in de wedstrijd. Sander Dijkstra begint Tony Demmel in en dan is het 2-1. Maar nog meer dan 10 minuten te gaan. Je ziet ook dat het publiek helemaal erachter gaat staan en dan ga je er met z'n allen voor. En dan krijg je kans na kans en dan gaat hij er elke keer net niet in. En dan denk ik dat het geluk wat even mee moet spelen niet aan onze kant was vandaag. De laatste minuten verrennen onder heegspanning, maar de puck die wil er net in. En dat betekent dat de beker naar Tilburg gaat en de kater is voor de Flyers. De enige manier om revanche te nemen is kampioen worden. En goed, in die ontwikkeling moeten we nog wel na vanavond nog echt wel een aantal stappen maken. Het is heel zuur, want het was gewoon een hele spannende wedstrijd. En het is gewoon zuur.